Vader, wij zijn u so dankbaar. So enorm dankbaar. U bent so goed vir ons. Dankie vir Jesus. Dankie vir die prys die hy vir ons betaald heeft, dat wij vrygekocht zijn. Dat wij van u zijn, Heer. Dankie wel, Jesus, dat u bereid was om die prys te betalen. En dank u dat u altijd daar bent voor ons. Ook vandaag. In Jesus' naam. Amen. Goed, ons boodskap had dan vanzelfsprekend over Pasen. En ek moest denken, wat betekent dit voor mij? Weet u, als het niet voor Pasen was, dat Jezus aan het kruis stierf, dan was ik vandaag op weg naar de hel. Zag mijn leven er heel anders uit en zag ook het leven van mijn gezin er heel anders uit en ook van mijn familie. Maar omdat God van zijn grote liefde een besluit nam om ook mij te trekken en uit te reiken naar mij, is mijn toekomst veranderd. En ook die van mijn gezin. En dankzij Jezus heb ik een nieuw leven ontvangen. Dankzij hem is Gods geest, God zelf, in mij komen wonen. Dankzij hem heb ik dingen meegemaakt. Gaven van de Heilige Geest die ik niet verdiend had, maar dat die God aan mij en door mij heen begon te werken. Dankzij hem kon ik zien hoe dat God mensen levens veranderen. Wanneer ik het evangelie verkondig. Wanneer ik wat voor mensen. Dankzij hem. Als het niet voor hem was, was er daar niets van gebeurd. Het is zo mooi altijd om getuigenissen te horen. God werkt door die persoon, God werkt door een andere persoon. Maar weet u, als het niet voor hem was, was niet een van ons gered geweest. Die heeft niet een van ons een gave ontvangen. En heeft niet een van ons eeuwig geleefd. Dankzij hem. Voor ons is Pasen geen geschiedenis, maar realiteit. Natuurlijk herinneren wij ons wat Jezus voor ons gedaan heeft. Maar voor ons is het niet geschiedenis. Wij leven daarin elke dag. Ik weet dat ik gered ben. Als je het niet hetzelfde kan zeggen, dan is er vandaag een gelegenheid. Om te zeggen, Jezus, kom ook in mijn hart. Kom ook in mijn leven. En ik weet, er zijn vele formules om dat te doen. Een persoon doet het zo, een andere persoon doet het op een andere manier. Maar ik heb al mensen ontmoet die alleen zei, Jezus, ik heb je zo nodig. Kom in mijn hart. En dan komt Jezus en maakt alles. Anderen geloven, nee, je moet jou die tralala doen, hè. Ik ben zo'n zondaar en ik ben slecht en ik heb alles fout gedaan. En Heer, vergeef mij alles en geef mij een nieuw leven. Dat is geen fout meer. Je kan het ook op die manier doen als je graag veel wil praten. Maar soms hebben mensen niet die tijd om dat te doen. Soms is het zo desperaat dat ze gewoon zeggen, Jezus. Jezus, kom. Pak mij zoals ik ben. Bij mij was het ook zoiets dat ik was zo desperaat geweest dat ik knielde bij mijn bed. Ik was nog ongetrouwd in die tijd en ging door een zware crisis en het was een heel kort gebed. Ik zei, Jezus, als u nog met mijn leven iets kan doen, hier is het. Ik gaf het aan. En vanaf dat moment begon ik mijn leven opnieuw te maken. Gaf ik rechten aan mijn leven.
toon hy my sy genade en sy liefde vir my, toen ek geen hoop meer sag hy dit wel. En toon hy my wat hy kon doen. Jesus gaf sy lewe vir ons, en stond op uit die dood, sodat wy lewe kunnen hê, nu en voor ewig. Is dit nie wonderlik om na die persoon naast jou te kyk en die hoop gered is, en te denken, wy gaan voor ewig saam God aanbid. En as wy deze aarde verlaten, gaan wy voor ewig by die Heer. Jy gaan niet so snel van my afgeraak. Wy hebben nog 'n lange weg samen af te leggen. Voor ewig. Sonder eind. Ek weet soms zullen mensen miskien denken, ja, die het liefst niet als mijn papier daarboven, maar die zal veranderd zijn. Omdat hy de dood overwonnen heeft, kunnen wij iedere dag in vertrouwen leven dat alles voor hem mogelijk is. Weet je, als Jezus is uit die dood opgestaan, zoals Esther ook zei, heeft die sleutels van die dodenryk afgepakt van die duivel, hy heeft die gevangenis vrygelaten, dat zijn die gelovigen in die Oude Testament, die leefde maar toch geloofde, en zij werden daar gevangen gehouden. Totdat Jezus gestorven is en hy ging in die dodenryk, en hy pakte die sleutels af en liet die gevangenen vry. Sê, hier ben ek, die Messias, waarvan jullie gehoord het. Hy deed dit vir ons. Hy heeft die dood overwonnen. Nou, omdat hy dit deed, kunnen wij in vertrouwen leven dat alles voor hem mogelijk is. Als hy dat kon doen, dan kan hy enigiets doen. Ook voor u en ook voor mij. Het kruis spreekt van zijn liefde en de lege graf verkondigt zijn overwinning. En wij zijn van hem nu en voor altijd. Kruis spreekt daarvan dat hij gekomen is voor mensen die dit niet verdienen. Gewoon vanuit genade. Dat hij hen vryzet. Dat hij hen vrykocht. Dat hij kon uitroepen aan het kruis. Het is volbracht. Ik heb alles gedaan voor u. Zodat jullie gered en heel kunnen zijn. En wij zijn van hem. Niet alleen nu, maar voor altijd. Het is mij zo speciaal. Wanneer ik daarover ga nadenken, dan volgt die teksten die een na die ander zo op en dan de beginnen in mijn hoofd te malen. En Jezus zei, ik neem je bij de hand. Niemand zal je uit mijn hand weggeven. Hij heeft ons lief gehad, zegt hij, blijft met een eeuwige liefde. Dan begint het, iets gebeurt er mij. Dat is zoals iets warms die over mij komt. Dan denk ik, hoe speciaal is dat? Dat God zelf, want Jezus is God, hè, tegen mij zegt, Willie, ik heb jou lief. Met een eeuwige liefde. En niets kan mij scheiden van mijn liefde voor jou. Niemand kan daar scheiding aan maken. Niets kan daar scheiding aan maken. Niets kan het stoppen. Zijn liefde voor mij zal nooit stoppen. En weet je waar het goed nieuws is? Hetzelfde geldt voor u. Hij houdt u bij de hand. Zelfs al denk je dat niet altijd, hij is er. Hij is er. Hij heeft ons ook verzegeld met de Heilige Geest. De Heilige Geest, zijn Geest, God, kwam in ons wonen toen we Jezus aanvaarden, maakt ons nieuw. En die Bijbel zegt, hij verzegelde ons met zijn Heilige Geest. Omdat zijn Geest is ons komen wonen en zijn Geest maakt ons kinderen van God. Maakt ons deel van God.
sy gees, sorg ervoor dat wij deel kan hebben aan Gods leven. God zijn leven en God zijn karakter, God zijn kunnen, zijn gaven, zijn bediening. Zonder hem kunnen wij niets. Zonder hem zijn wij ook. Maar samen met hem en met hem en in hem zijn wij kinderen van God geworden. Met een eeuwige toekomst. Met die weten, hij is bij mij elk moment en elke omstandigheid en is in alles groter. En hij is mijn pa. God is mijn pa. Hij is mijn vader. Ik hoor soms die kinderen zo aan het opscheppen tegen elkaar. Mijn pa is dat en mijn pa doet dat. Ik heb voor die nieuws. Mijn pa is God. Mijn pa is God. Wat hij zegt gebeurt. Hij maakt die doden levend. Hij verandert mensen in de toekomst. Zijn voor bescherming is volmaakt. Zijn voorziening is volmaakt. Zijn verlossing is volmaakt. Mijn pa is God. En weet je wat? Ik ben zijn blue-eyed boy. Pasen herinnert ons eraan dat God werkt, ook als het voor ons donker lijkt. Wat op een nederlaag leek, werd een grote overwinning. Toen Jezus stierf van het kruis, dachten die discipelen, nu is het afgelopen. Zij konden dat gewoon niet bevatten, dat Jezus zoiets zou toelaten. Hij heeft die doden opgewekt voor hun ogen, hij heeft zieken genezen voor hun ogen, hij heeft de mensen aangeraakt en een leven veranderd voor hun ogen en nu gaat hij sterven. Dat is het einde toch. Nee. God was ook daar aan het werk. En wij weten vanuit die Bijbel wat gebeurt. Zo is het ook genoemd, Stille Zaterdag, wat Jezus in die dodenrijk ging. En daar verlossing ook bewerkt en de finale overwinning aankondigde. God was nog altijd aan het werk. En mijn broer en mij zei, misschien in uw leven denkt u, het is donker, er gebeurt niets. Ik heb gebeden en ik zie niets gebeuren. God is aan het werken. God is aan het werken. God kan leven, restauratie en nieuwe dingen in onze situaties brengen. In mijn situatie, maar ook in die van. Pas als God zegt dat het gedaan is, is het gedaan. En hij heeft het nog niet gezegd. Hij werkt nog altijd. We herinneren ons vandaag de dag in de dood en opstanding van Jezus en alles daar rond. We kunnen over al deze dingen eigenlijk een preek geven. We kunnen praten over zijn lijden. Zijn gesprek met de misdadiger aan het kruis. Zijn laatste woorden. De voetwassen. Esther heeft daar ook iets over gezegd. Interessant. Gisteravond was ik nog aan het luisteren naar een boodschap juist over die onderwerp. De voetwassen. En dat heeft mij opnieuw weer zo diep geraakt. Mensen zoeken titels. En Jezus pakt een handdoek. En hij was zijn discipelen aan voeten. En die kerk is zo'n klein beetje ziek geworden. Mensen zullen elkaar uit die weg werken om maar een titel te kunnen hebben. En als ze die titel hebben, zijn ze niets meer waard. Ze kunnen niets doen. Jezus pakte een handdoek. En hij begon zijn discipelen voeten te wassen. En hij zei, volg mijn voorbeeld. Zo moeten jullie ook met elkaar doen. Dat heeft mij zo diep geraakt. En dan ga je denken, wat kan ik nog voor je doen? Wat kan ik nog voor mijn broer of zus doen?
Weet jy, soms is die beste die wij vir elkaar kunnen doen, is elkaar liefhebben. Een beetje geduld. Een beetje langmoedigheid. Soms elkaar ook, onszelf ook aanspreken. Zeg, een beetje geduld, het komt wel goed. Hij zal veranderen. Zij komt er wel. Die kind van mij, komt terug. Die simpel bierman van mij, daar is hoop. Hij zal God ontmoeten. Soms is het het beste die wij voor elkaar kunnen doen, hè. Bidden. Voor elkaar bidden. Want gebed verandert zaken. Wij kunnen iemand zijn eeuwige toekomst veranderen door voor sie te bidden. Wij kunnen bidden voor doorbraak en die persoon zijn leven zal veranderen. En wil je meemaken dat God werkt? Amen. Amen. Dan ga ik goede raad geven. Volgende keer als je gaat bidden, vraag Heer, voor wie kan ik bidden? En dan zwijg je een beetje. En luister. En God zal namen en je gedachten geven, waarvan je misschien al vergeten bent. En dan ga je voor die bidden. En dan gebeurt er iets. En dan ontdek je maar, God heeft door mij heen gewerkt. Ik heb zijn stem gehoord. Ik zie wat hier gebeurt. Een dag of 2 geleden, dat was eergisteren, ja, was ik aan het bidden. Nee, was gistermorgen, was ik aan het bidden. En in die namen van 2 personen kwamen in mijn gedachten. En ik begon te bidden, dat wat God aan mij gaf om te bidden. En dezelfde middag deed God iets. Zou dat ook gebeurd zijn als ik niet gebeden had? Ja? Ik heb maar een vraag. Want wij weten vanuit het woord dat God heeft de mens nodig. Hier op aarde. Om te vragen dat hij kan ingrijpen. Die mens moet vragen. Zodat God zal ingrijpen. En dan doet God dat ook. God kan leven, restauratie en nieuwe dingen in onze situaties brengen. Hij is eeuwig, hij is wonderbaar. Hij kan alles voor ons veranderen. Denk aan het verraad van Petrus en Judas. Gethsemane enzovoort. Maar we herinneren ons ook eraan dat wij hoop hebben. Wij hebben hoop. In 1 Thessalonicenzen 4 vers 13 tot 17. Hij zegt daar, van vers 13, ik wil dat jullie weten wat er gebeurt met de mensen die sterven. Dat zijn die woorden van Paulus. Wil je weten wat met die gaat gebeuren? Goed luisteren. Dan hoeven jullie niet verdrietig over hen te zijn, zoals de andere mensen. Als christenen, natuurlijk rouwen wij, natuurlijk missen wij mensen, maar wij zijn anders dan die wereld. Wij hebben hoop. Als iemand te sterven komt, die een christen is, die Jezus aanvaard heeft, dan is er hoop. Ik zeg hier, er is hoop. In die wereld hebben mensen geen hoop. Die dood is voor hen het einde, denken ze. Dat denken ze. Maar er komt een dag van rekenschap af. Als hij Jezus niet kende, dan is er een hel. De Bijbel spreekt daar genoeg van. Waar geen uitkomst meer mogelijk is. Dat is voor eeuwig. Er is een oordeelsdag. Dit is zo. Maar voor ons is er hoop. Die dood is niet het einde. Dat is gewoon een deur naar
naar 'n heel nuwe dimensie. Maar wij geloven dat Jezus is gestorven en weer uit de dood is opgestaan. En daarom weten we dat God ook de mensen die in Jezus geloofden toen ze stierven, weer met Jezus zal samenbrengen. Die wereld heeft geen hoop, maar wij geloven. Ik geloof dat Jezus is gestorven en is opgestaan. Amen. En wanneer hij weer komt, dan zal hij die mensen ook meebrengen die in hem geloofde, die reeds gestorven zijn, en zij zullen verenigd worden met hun lichamen en verheerlijkte lichamen ontvangen. Hij brengt ze samen. En dan gaat hier een heerlijke ontmoeting plaatsvinden. Die Heer zegt hier over het volgende: de mensen die leven op het moment dat Jezus terugkomt, zullen niet eerder naar de Heer gaan dan de mensen die al zijn gestorven. God trekt niemand voor, hè. Gaat die ene keer gebeuren. Op een bepaald moment zal een van de belangrijkste engelen roepen dat de Heer eraan komt. Hij zal op de trompet blazen en de Heer zal uit de hemel naar de aarde komen. De mensen die in Christus geloofden toen ze stierven, zullen dan het eerst uit de dood opstaan. Daarna zullen wij die nog leven en nog hier zijn, samen met hen op de wolken worden meegenomen. Dan zullen we de Heer in de lucht ontmoeten. Dan zullen we voor altijd bij de Heer zijn. Wat is dat duidelijk, hè? Dit zal niet in het geniep gebeuren. Er zal een geroep zijn van een engel. Nou, wanneer een engel roept, is het niet zoals wanneer een mens roept. Dat is een ander geluid. Wanneer die geestelijke wezens roepen, je weet vanuit Openbaringen, in de hemel dat zoals donderslagen. Dit zal hoorbaar zijn. Dit zal wereldwijd hoorbaar zijn. Er gaat een trompet geblazen worden. Dit zal hoorbaar zijn. Hoe zij dat gaan uitleggen hier op aarde, weet ik het niet. Maar dit gaat interessant zijn. Zij zullen daar een zekere Amerikaanse president nodig hebben die heel creatief kan omgaan met die waarheid. Hè? We hebben hoop. Onze hoop is gebaseerd op zijn trouw. Waarop is mijn hoop gebaseerd? Op zijn trouw. Niet omdat wij zo trouw zijn. Natuurlijk, God werkt trouwheid aan ons. Omdat wij zo speciaal zijn. Nee, maar zijn trouw. Zijn woord. Zijn belofte. Dat wat hij reeds beloofd heeft. Daarop is mijn hoop gebaseerd. Wij geloven dat Jezus is gestorven en weer is opgestaan, dus dat hij God is. En dit maakt de belofte van eeuwig leven voor ons waar. Want God alleen kan eeuwig leven geven. Mensen hebben al geprobeerd om daarvoor te betalen. Daarvoor te werken. Dat op een of andere manier te verdienen. Maar niemand kan een ander eeuwig leven bezorgen. Alleen God kan het aan ons geven, want alleen God leeft eeuwig. En hij alleen kan zijn eeuwig leven met ons delen. De opstanding van Jezus transformeerde zijn discipelen en vormde het fundament van ons geloof. Toen die discipelen, ze waren met meer dan 500 die getuigen waren van zijn opstanding uit die dood. Toen zij dat zagen, het was zichtbaar geweest, hij verscheen aan hen. Ze herkenden hem. Toen veranderde dat hun levens. Iets gebeurde met hen. Zij waren zich aan het
verberg aan sommige van die discipelen, en nu kwamen ze in die openbaar, en ze gingen naar die bovenkamer, en ze begonnen aan eendrachtigheid, en eenheid te aanbidden. God groot te maak, en dan kwam Pinksterdag. Die opstanding veranderde. Ook as wij sien wat daar rond gebeurd is, toen Jezus stierf van het kruis, was er een aardbewing. Toen opstond uit die dood, was er weer een aardbewing. Toen die graf kwam, dan leerde Matthäus, er kwam een engel, en er was een aardbewing en rolde steen weg van de graf. Dat gebeurde daar. Gods kracht. Weet je, wanneer Gods kracht openbaard wordt, dan gebeuren die dingen. En daarom hebben wij als mensen met een beperkte inzicht moeite mee om dit te beschrijven wat gebeurt wanneer God werkt. Hoe ga je dit beschrijven? Hoe kan je dit doen? Wij kunnen dat niet, want het is God. Hoe kan je aan iemand beschrijven hoe dat het voelt wanneer God in jouw leven komt? En hij maakt jou nieuw. Hij verandert jouw begeerte. Hij geeft jou terug hoop waar er geen hoop was. Jij dacht dat het het einde was en dan ontdek je, wauw, dat is het begin van iets prachtigs, iets moois. Hoe beschrijf je dat? Hoe kan je tegen iemand beschrijven wat het is om Gods tegenwoordigheid te ervaren en dat het zo intens is dat je niet kan bewegen? Dat je voor uren daar op je vloer legt en je kan alleen je hoofd bewegen. Hoe beschrijf je dat? Je kan niet. Maar om God zo te ervaren is een realiteit. Maar je kan het niet gaan uitleggen aan mensen. Ik was op een keer, God mij zo aangeraakt, ik was zo dronken geweest, ik kon niet eens naar je huis rijden. Niet dronken van wijn, hè, maar van Gods geest. Esther moest chauffeur zijn. Mijn schoonvader en nog iemand moest mij dragen naar jou toe. Dat ik weer thuis kan geraken. Hoe beschrijf je dat aan iemand? Hoe beschrijf je het aan iemand wanneer je ervaart en terwijl we aan het bidden waren, aan die lofprijs, kwam er een gedachte bij mij. En God herinnerde me aan die dag. Toen hij binnengewandeld kwam. Dan ging hij bij mensen langs. En God, ik ben zo overtuigd. Hij zei tegen mij, ga het vandaag weer doen. God gaat hier vandaag mensen aanspreken. Mensen aanraken. En mensen bemoedigen. Misschien hier iemand, en daar iemand, een paar meter verder iemand anders. Maar ik geloof, mensen gaan vandaag naar huis gaan. Anders dan ze binnen. Hoe kan je dit beschrijven? Je kan het beschrijven, dat is God. Hoe kunnen zij beschrijven dat mensen die gestorven waren, zichtbaar werden, dat die grachten kwamen en dan vele mensen verschenen. Dat is gebeurd. Dat is gebeurd toen Jezus stierf en opstond uit die dood. En hij zegt, het is zo interessant als je dat gedeelte gaan lezen, zeggen, zij verschenen aan vele mensen. Het was niet aan een oud vrouwtje, hè? Vele mensen. Het verzekert ons dat God zijn belofte waarmaakt, dat het eeuwig leven
egt is. In Johannes 3 vers 16 sê hy, want God heeft soveel liefde voor de wereld, dat hy sy enige Zoon heeft gegeven, zodat ieder die in hem geloof niet verloren gaat, maar eeuwig leven heeft. Het kruis getuigt van Gods liefde. Een liefde die wij niet kunnen verdienen. Het is gratis. Maar niet voor hem. Hij heeft daarvoor betaald. Met zijn leven. Wij hebben ook de belofte van Jezus zijn wederkomst. En vers 16 van dat gedeelte 1 Thessalonicense 4 die wij gelezen hebben, spreekt hij daarvan van die trompet. En Jezus zal uit de aarde naar de hemel komen. En dan brengt hij die mensen, die gelovigen die reeds gestorven zijn met hem samen. Dat is een belofte. Dat geeft hoop. Dat was mij zo emotioneel. Ik las dat en ik denk aan ons 2 kinderen die gestorven zijn. En ik denk eraan, wij gaan eens het zal niet in stilte gebeuren. Er zal een keerpunt in de geschiedenis zijn. Dit zal zichtbaar zijn. Wederkomst zal hoorbaar zijn. Dit zal krantenopschriften zijn. Dit zal op tv, op die nieuws komen. Dit zal onverklaarbaar zijn. Misschien zal er ergens iemand zijn die zegt, ik heb daarvan in die Bijbel gelezen. En dan anderen zullen daar een andere verklaring voor hebben. De doden die in Christus geloofden, zullen opstaan. Geloof jij? Jij zal opstaan. En als Jezus terugkomt voor jij sterft, dan zal je hem tegemoet gaan. Dat gaat interessant zijn. Om te zien hoe die grond steeds verder van je weggaat. In de boei. Ik geef vleugels, maar ik zweef. En ik ben nog niet eens in de ruimte. Jezus tegemoet. Kom uit eruit. Kom. Ik kom jou. Ik wil afsluiten. Mattheüs 27 vers 52 tot 53. Zeg hij, graven gingen open. Vele gelovige mannen en vrouwen die gestorven waren, werden weer levend. Na de opstanding van Jezus verlieten zij de begraafplaatsen en gingen naar Jeruzalem. En daar werden zij door vele mensen gezien. Mijn broer en mijn zus, er is hoop. Er is hoop. Het is voor mij dan niet zo raar dat met Pinksterdag, toen die mensen die rare dingen hoorden, dat zij toestroomden bij de duizenden. Als gevolg van die dingen die vooraf gebeurden. Zij hebben gehoord van die doden die opgestaan zijn en rondwandelen. En die aardbeving. Mensen praten, hè. En dat wat aan die kruis gebeurd is. Dat zelfs een Romeins officier zegt, waarlijk, hij is de Zoon van God. Mensen, zij praten daarover. En dan komen ze op Pinksterdag en hier gebeurt deze wonderbare dingen. Mensen praten andere tongen en ze hebben de redwind gehoord, ongetwijfeld. En ze dachten, ja, wat is hier aan de hand? Bij duizenden stroomden ze. Heb je daar aan gedacht? Petrus predikte 3000 kwam tot bekeren. Hoe zijn die 3000 bijeengekomen?
Ja? Nieuwsgierigheid. Ze hebben gehoord van die dingen. Ze denken wel, dat gaan we niet missen. Kom, we gaan luisteren. Ik moet... iets met u delen, weet u. Alles wat ik ben. Alles wat ik ooit bereikt heb. Elk mensenleven die door my bediening veranderd is. Elk siel die gered is. Elk gebedsverhoor. Alles is alleen maar te danken aan dit wat Jesus gedaan het. As we eer wil gee, laten we dit aan hem gee. Dankzij hem. Miskien denkt u vandaag, dat heeft me echt iets gekost om naar hier te komen. Daar bij ons in die buurt van sy paasuitjies gaan soek. Ek kon dat gedaan het en dat en ek kon uitgeslaap heb of wat ook al. Ek het daar moeite voor gedaan om naar hier te komen. Weet u wat? God heeft u getrokken. God heeft u aangesproken. Hij heeft u naar hier gebracht. Want hij wil een ontmoeting hebben met u. Ik ga afsluiten met het verhaal van vers 17. Daarna zullen wij die nog leven en nog hier zijn samen met hen op de wolken worden meegenomen. Dan zullen we de Heer in de lucht ontmoeten. Dan zullen we altijd bij de Heer zijn. Uw redden is niet alleen voor mij. Is niet alleen voor mij. Wij zijn voor eeuwig van hem. Wij zijn voor eeuwig zijn kinderen. Van heerlijkheid tot heerlijkheid, hè. Bijbel zegt, wat geen mens oog heeft gezien, wat in niemands hart opgekomen is, dat heeft God bereid voor degene die hem lief heeft. En dat is voor eeuwig. Dat is voor eeuwig. Dat is voor eeuwig. Het is niet zoals een concert die op een eind komt. Dat is voor eeuwig. Dat blijft maar duren, blijft maar duren. En als wij denken, nu heb ik alles gezien, dan zien we iets nieuws. Nog meer van Gods heerlijkheid. Mijn broer en mijn zus, zullen we bidden. Vader, wij willen u vandaag zo bedanken. Dat u ook ons gered hebt. Dank u dat wij uw kinderen mogen zijn. Dank u Heer dat u ook voor ons die moeite deed. Iemand stuurde. Misschien nog een boek op ons weg bracht. Om dat honger in ons harten op te wekken. Om ons te helpen, ons harten voor u open te doen. Dat u kon binnenkomen met uw Heilige Geest. Om ons nieuw leven te geven. Dank u dat u ons gered heeft. Dank u Heer dat u een mooie toekomst heeft voor ons. U heeft veel werk ook voor ons Heer. Maar dank u dat u op elk moment bij ons is.
U versterk ons. U geef wysheid. U bewerk deurbraak. U maak u woord waar. Dank u wel daarvoor. En ek dank u vandag, Heer, ook as herder van deze gemeente. Dank u vir elke lid van deze gemeente. Die u gered het. Die u getrokken het vanuit die duisternis na u wonderbare licht. Dank u vir elkeen van hen die u 'n nuwe skepping gemaakt het. 'n nuwe toekoms besorg het. Dank u wel vir elk verhoord gebed, vir elk doorbraak, vir elk beskerming. Dank u wel. U bent zo'n goeie papa, zo'n wonderbare vader. Dank u wel daarvoor. Vader, in Jezus naam, zegen ik vandaag onze gemeente. Dank u wel. Dat uw zegen ons deel zijn. Want Jezus heeft daarvoor betaald. Elk vloek is verbroken. Elk zegen is mogelijk gemaakt. En wij ontvangen dit vandaag van u. In Jezus naam door het geloof. Amen. Amen. Heer zegent u.